Nou, het is een lange misdaad, maar we waren het niet eens. Even kort gezegd, alle voorstellen die op tafel lagen, ook voor de liquiditeitssteun, die hebben we aangehouden. Omdat niet aan de voorwaarden is voldaan en dat er geen politiek akkoord ligt vanuit de landen op de andere afspraken die begin december gemaakt zijn. Waardoor we niet verder kunnen met de wetgeving. En niet verder met de wetgeving betekent ook het protocol van Aruba, waar geen overeenstemming over is, dat we ook niet verder kunnen met wat we wilden doen, namelijk liquiditeitssteun verstrekken. Dus afgesproken is dat de gesprekken nu worden voortgezet en dat het een volgende Rijksministerraad terugkomt. Ja, kijk, het punt is, als je ambtelijk een akkoord hebt, dat werd ook bevestigd door de landen hier, begin december, dat het dan vreemd is. Ik heb er niks aan veranderd. Ik heb gewoon gezegd, ik ben akkoord met dat voorstel, maar dat daarna de bestuurders op de landen zeggen, ja, wij willen toch iets anders, we willen iets anders. Wat er een beetje op lijkt dat je weer teruggaat in de tijd. En dat willen we niet, we willen vooruit. De parlementen zitten te wachten op de stukken. Die willen graag ook kunnen bespreken over de consensus Rijkswet. En daar hebben we het zojuist over gehad. We hadden het ook over de steun. Ja. En de voedselpakketten voor de armen. Ja, kijk, daarvan hebben we in het verleden gezegd, dat staat helemaal los van deze. Wij geven gewoon voedselpakket. Overigens is dat programma nu beëindigd. Hè, dus het is nu een zaak van de regering in de landen. Maar dat staat helemaal los van liquiditeitssteun of wat dan ook. Maar even concreet over Aruba. Want het is mooi om te zeggen, oké, we zijn niet tot één gekomen, maar is een concreet punt waar je zegt, oké, dit geldt voor Aruba, daarom, want het volk, dan snapt het hun het niet, hè? Nou, ik weet niet wat ik specifiek vraag is. Op welke punt precies zijn jullie niet met elkaar overeen voor Aruba? Met Aruba. Aruba wil graag dat kortingen worden teruggedraaid. Ja? Aruba wil geen protocol voor financieel toezicht. Althans niet in de vorm zoals wij hebben voorgesteld. En Aruba heeft nog steeds geen instemming gegeven met de nota-verwijziging, zodat die naar de parlementen gestuurd kan worden. En zolang die er niet is, die duidelijkheid, kunnen we ook niet verder. Dus we hebben gezegd, we houden het aan, we houden al die voorstellen aan. Dus we hebben op dat punt geen enkel besluit genomen over geen van de voorstellen. En op Curaçao welke punt concreet? Nou, bij Curaçao ging het ook om de instemming voor de nota-verwijziging. Ja. En het protocol om van de begrotingsnormen vrijstelling te krijgen. Nou, al die punten hebben we gezegd, daar gaan we opnieuw bespreken. Er moet nu gewoon, het is wat dat betreft, ik maak me daar wel zorgen over de voortgang. We hebben afspraken gemaakt en die moeten we ook uitvoeren. Dat is het enige wat we doen. En wij verzetten geen doelpalen. Wij willen gewoon dat die afspraken gewoon worden nagekomen. Dat mogen we ook vragen, vind ik. En daar was in de Nederlandse deel van de Rijksministerraad was daar veel zorg over. Van hoe kan het dat ambtelijk akkoord niet opgevolgd wordt door een bestuurlijk akkoord? De eilanden, de parlementariër die hier was vorige week, die hadden de media doorgegeven. Het lijkt alsof Nederland van de 3 eilanden weer een Antillen van wil maken. Nee, kijk, we houden gewoon aan de afspraken. Statuut is het statuut. Er is een onverplichtend aanbod gedaan voor leningen tegen 0%. Dat moet overigens komend jaar al over gesproken worden hoe die verlengd worden. Of die verlengd worden en of het afgelost moet worden. Allemaal naar het nieuwe kabinet. Maar wij houden dus gewoon aan de afspraken. En die maatregelen die we elkaar afspreken, die landspakketten, die moeten wel uit. Dat zijn geen papieren letters. Dat moet echt uitgevoerd worden. En we komen nu op de fase uitvoering. En ik zie een aantal dingen goed gaan op dat punt. Maar er zijn ook een aantal dingen waarvan ik denk, waarom wordt er zo lang over gedaan? Dus ik zit al de hele tijd te wachten op inhoudelijke antwoorden. En ik hoop oprecht dat er snel een stap gezet wordt. Okay. Heb je nog een laatste woord voor de beste wensen? Ik wens iedereen een heel gelukkig nieuw jaar. Ik hoop echt dat er perspectief komt, ook voor de economie. Dat mensen weer banen hebben en dat er weer inkomen is. Daarom doen we dit. Hè. Dit is geen spelletje of een discussie tussen politici. Daarom storen wij ook dat het zo lang duurt. We willen vooruit. We willen daadwerkelijk investeren in onderwijs op Curaçao. In justitieketen op Sint Maarten. We hebben Aruba al in vooruitzicht gesteld dat ze een korting krijgen op de rentepercentages. Dus dat gaat echt om grote bedragen. Nog even los van alle medische hulp en voedselhulp. Maar we moeten samen echt stappen gaan zetten. En wetgevingstrajecten duren altijd heel lang. Maar tempo erop. En als we twijfelen of we snel moeten doorzetten of niet, dan moeten we altijd aan die mensen denken die we kennen, die het moeilijk hebben. Want die zijn gebaat bij het feit dat dingen beter gaan. Dat is onze drijfveer. Dat verbindt ons in het Koninkrijk. En daar heeft ook het nieuwe regeerakkoord hele mooie teksten over opgenomen. Dus ook de komende jaren is het niet al een basis voor goede samenwerking. En ik hoop oprecht erin. Ik wens iedereen het beste. En Masje, dank je voor alle warmte, alle medewerking, alle samenwerking. En alle mooie momenten en ook leermomenten die de afgelopen jaren opgaan. Dus, beste wensen.